Goedemorgen. De tekst van vandaag is Jesaja 13, vers 1 tot 13. Ik lees vers 6 tot 13. Iedereen moet huilen, want de verschrikkelijke dag dat de Heer komt is dichtbij. De machtige God brengt een tijd van grote rampen. De mensen zijn geschrokken en hun handen trillen. Ze zijn zo bang dat hun hele lichaam pijn doet. Ze kijken elkaar angstig aan, hun gezichten zijn wit van schrik. De dag dat de Heer komt is dichtbij. Het zal een verschrikkelijke dag zijn, want de Heer is woedend. Hij zal alle slechte mensen doden. En hij zal het hele land veranderen in een woestijn. Dan geven de sterren aan de hemel geen licht meer. Overdag blijft de zon donker. En 's nachts zal het licht van de maan verdwenen zijn. De Heer zegt: ik zal de wereld straffen, omdat de mensen slecht zijn en verkeerde dingen doen. Ik straf alle trotse leiders. Zij voelen zich groot en sterk, maar ik maak hen klein en zwak. Als ik de wereld gestraft heb, zal er bijna niemand meer leven. Er blijven zo weinig mensen over, dat je ze bijna niet kunt vinden. Je vindt nog eerder goud uit het land Ofir. Er komt een dag waarop ik mijn woede laat zien. Dan zal ik de aarde laten beven. Ik zal zelfs de hemel laten beven, want ik ben de machtige Heer. Waarom vandaag zulke angstaanjagende woorden? We zijn in het tweede gedeelte van het boek Jesaja aangekomen. De profeet spreekt Gods oordeel uit over de machtige volken van zijn tijd. Dat begint hier met Babel. De wrede legers van het machtige volk bedreigen Jeruzalem. Ze zullen de stad uiteindelijk inderdaad veroveren en verwoesten. De profeten zagen daarin Gods straf. Maar, zo kondigt Gods profeet aan, ook Babel zal ondergaan. En zo is het ook gebeurd. Dat is een bemoediging. Er kunnen machtige, wrede en onrechtvaardige leiders zijn in deze wereld, maar ze hebben uiteindelijk geen toekomst.